vandaag zijn we op de PC en we gaan even kijken wat mensen hier aan hebben. Meestal kom ik hier niet, want het is veel te duur voor alle televisieseries. Ik kom hier alleen als ik dingen kan lenen voor de lopers of voor dat soort dingen. We gaan even kijken wat er vandaag allemaal rondloopt hier. Of er nog mooie dames en heren zijn. En ik zie al een hele leuke dame, dus kom even meekijken. Hallo, mag ik dat aan u vragen? Nou, nee hoor. Maar je ziet er zo mooi uit. Heel leuk. Dank je wel, wat lief. Jammer. Heel leuk die ruiten bij elkaar. Een ruitenbroek en een ruitenponcho. Dat is natuurlijk heerlijk. Maar ja. Supermooi Dolce & Gabbana winkel. Echt fantastisch met die cape. Dus, cape is echt nu het fashion item. Je ziet nog niet zoveel mensen ermee op straat lopen. Dus hopelijk vinden we iemand. Het is echt heel mooi. Het ziet er leuk uit. Dankjewel. Wat heb je aan vandaag? Ik heb een overhemd van Bijenkorf. Oké. Okay. Niet zelf van de Bijenkorf, maar die ik heb hem daar gekocht. Ja. En een schoenen van Santoni, Italiaans schoenen. En waarom zie je er zo netjes uit vandaag? Ik vind het altijd leuk om leuk te zien. Ik vind het altijd leuk, want je moet ook jezelf... Kijk, ik hoor altijd mensen zeggen, nou, ik koop deze kleding voor een speciaal gelegenheid. Maar ik draag... Kijk, werk, als je werkt of niet, dan moet je gewoon genieten van je kleding en van je leven eigenlijk. We kennen elkaar al, ja. We kennen elkaar al, maar misschien is het leuk om even te vertellen waarvan we elkaar kennen. Van school, en wij hebben vroeger een keer getonkt. Wij hebben getonkt, want wij waren 12. 12? 12. Getongen wij toen al? Ja. Oh. Maar goed, iedereen wil weten, waarom heb je die vlekken op je kleren? Nou ja, daar gaat het over toch, nu of niet? Ja, het gaat over wat je aan hebt. Okay, nou, dus eigenlijk moet ik beginnen met wat ziet er leuk uit. Dankjewel, dat vind ik ontzettend aardig spontaan, bij je. Spontaan ook, ja, heel spontaan. Ja, dacht ik al. Nou ja, het ziet zo, ik heb twee soorten kleding. En één daarvan is gewoon netjes pakken. Ja, dat en de andere is verfkleding, gewoon mijn werkkleding. Maar mijn pakken worden ook verfkleding zo langzamerhand. Nee, dat is wel echt zonde. Ja, zonde, maar ook weer niet. Want ik krijg altijd heel veel pakken van Suit Supply. Ja. Ja, piep. Piep. Nee, ja. Mag. Nee, ja. Het mag allemaal. Ja. Ja, want het gaat over kleding. Ja, en daar haal ik altijd mijn pakken. Zoals ik je zie in de bladen en de is altijd in een strak pak helemaal mooi gesneden. Ik laat wel snijden zoals ik denk dat het mooi is. Heel leuk dat ik zelf in tegenkwam. Ik ken hem dus echt al vanaf dat ik 12 ben. Dus dat is super grappig. En hij is een bekende kunstenaar nu in Amsterdam en omstreken. En hij doet het heel erg goed. Dus het is echt leuk. Maar bovenal, ik weet nog dat ik... hij had groene All-Stars. En daar was ik bloedjaloers op. En vroeger zag hij er al super leuk uit. En ik vind dat hij er nog steeds als ik er leuk uitziet. Dus het is wel grappig dat we hem tegenkomen. Voor mij het allerleukste van de PC is al die mooie etalages kijken. Ook al kan ik het zelf niet betalen. Je kan wel echt hoe zeg je dat, inspiratie op doen, tenminste ik. En je kan wel kijken of je goedkopere items kan vinden bij andere winkels, die erop lijken. Of misschien zelf iets maken. Of... In ieder geval leuk om even rond te lopen. Ik wil vragen wat u aan heeft en waar u het heeft gekocht. Marion, waar hebben we het ook alweer gekocht? Nou, oh ja, ik zal jullie vertellen. Nee, dit is uit de shop van onze golfclub. Oh, wat grappig. Hero. Ja, dat is waar. Hero. Dus, ja. Maar alles? Ja, eigenlijk wel. Alles behalve de hoed. Maar hoe is er een winkel bij dan? Dat heet Hol 19 kleding bij ons. Wat grappig. Ja. En weet u nog hoeveel u betaald heeft voor de broek? Wat was die? 129, dacht ik. Oh, ja. 130. Ja, 100, 150. Mooi, en het is lekker t-shirtje, 40. Ja, ik hou ervan. Er zijn niet zoveel dames die het durven. Of veel, nou, toen ik vanmorgen bij ons uit Portugal vertrok, voelde ik me wel eerst even bekeken. Ja? Nou, die dame wilde het dus eerst niet. Dus het is heel leuk. We hebben nog een keer gevraagd. Superleuke dames uit Rotterdam. Lekker plat Rotterdamse accent. Heerlijk, echt leuk. Goede combinatie. En zo leuk met de vriendin. Allebei een rijtje aan vandaag. Hartstikke leuk. Gezellig.